Nou, waar zijn de politie dan? Een tjoege van de vjochterij snijdt maken disse beelden. Een groep van zo'n 30 meisjes zo met kettings en ijzeren staven bij café De Skoffel kaamwezen en daarna ontstiert een grutte vjochtpartij. Vrouw Hetsema twijfelt geen moment en belt de politie. Ze is botskrokken van de rellerij. Toen ik zag dat die jongen hier mij een broekriem in het gezicht slaan was, toen dacht ik, ja, is er geen politie? En toen dacht ik, nou ik moet bellen. Dus zandwaande heb ik bellen. En toen ik de politie, ik stond te trillen. Supportersvereniging Nieuw-Noord van sportclub Heerenveen distancieert hem van de vjochtpartij tussen aanhangers van Heerenveen en Grains. Voorzitter Jousma wil net van de microfoon reageren, maar zei het volgende. Ik wie op het moment van de vjochterij zelfs net in de Skoffel, maar kregen van orenmeesken van Nieuw-Noord te jaren dat Grains met ijzeren staven, messen en kettings het café bestwarmen. Meesken van Nieuw-Noord binnen oondien toch wat hard in elkaar is. Ik denk dat zo'n 30 Grains-aanhangers efter de vjochtpartij zitten. Aan het eind van de middag binnen 4 malje aanhouden in de omkrieten van het Heerenveen. De politie neemt de zaak heeg op. Deze mensen die worden verdacht van ierlijke geweldpleging. Die worden verdacht van poging doodslag en van zware mishandeling. En ik kan je voorstellen, er zijn messen broekt. Er is maar messen stutsen. Er zijn mensen daar toch verwonden rekken. In ieder geval 3 mensen naar het ziekenhuis te rekken. Maar waar wij heel erg benijdbaar binnen, is dat er mensen misschien binnen die foto's of filmpjes op hun mobiele telefoon maken. En die zouden we heel graag broeken willen in het onderzoek. Want we hebben natuurlijk mensen in dienst die de voetbalvandalen, maar ik de voetbalsupporters kennen. En dus wij willen heel graag weten wat voor mensen hierbij belutsen binnen.